Pa' análisis y opinión. Entrevista. Pa' informar en tu tópico. Entrevista. Objetividad, danos misión y nos misión. Entrevista. Política, farándula, actualidad. Entrevista. Una nueva confianza. Un feliz anoche, goedenavond. We zijn live, no station. Boa noite, welkom to René. Promekos con ons bij Hasi. Kwebo telefoon, share a link, like het programma, en te contactuur hende, Kuseti, Tiffany, Ikuinet, te live ding nan kas. Ban share pas mita me ako mi telefoon, mita me bij compartir. Diz para você turende ku nos ta live. Você agora tá mi telefone que mendi. Abano Bij ku deze nana? assim para mim. Não sei se é pa. Share double. Nos ta live. Ok. Yes. Mensen, feliz noite para vocês. Contento viaje mais de porta de vosso casa. Maneira não sei se é via passar, nós te volvemos a ser em 2 idiomas. Para sombra, ting nos audiëntia, kuta papje Hollandees, kuta volgnos. Dus voor iedereen die meekijkt, fijne avond. Welkom, fijn dat jullie meekijken. Vergeet niet te delen. Wij gaan vanavond een heel belangrijk onderwerp behandelen. Pero, per me come cominciar, la kami introducir mes amita seti manera bosan sakaba. Nós vamos apresentar o programa aqui junto com doces, não? Me talaga na mes introduzir na mes vez aqui. Enquanto em conexão com o Mayanko Dios que 8 de maart, tá Dia Internacional de Gendermoe, dus morgen 8 maart is internationale dag van de vrouw. Ja. En daarom hebben wij deze belangrijke onderwerp vandaag gekozen. Wij weten niet alles, mensen. Wij geven onze mening en we willen samen met jou denken om samen te kunnen groeien. Dus, nos saturcos, simplemente nos que compartir con vosotros, kiko tam nos experiencia, kiko nos ta mira, kiko nos ta sinti, antolaga junto nos por dialogar para así nos por llegar a una mejor comunidad. Unda Kubota, Holanda, Curaçao, Bonaire, Aruba, Sint Maarten, Dubai, ai, Merca, Santo Domingo, Unda Kubota volgnos, nos que simplemente crea una mejor comunidad conversando over die vida, over die seng, paso nos está gustando que seng, en después nos crecemos todo. Quindi? Amita Quinet, mi tem 24 anos, mama de 2 anos, anto, mane você não entende, mi também gusta sen, gusta papia de vida, anto, ja, esse é programa tá também Life and Money Talks, dus vida e sen, anto, Pauli esse também tá cai, nos tópico de ave qual tá eigenlijk independência, muy independiente. So I'm excited to get into it. Yes. Yes, so ik ben 37 jaar, moeder van 4 kinderen. Ja, ik hou sowieso van financiële vrijheid, onafhankelijk zijn. Maar ik hou ook van mijn feminine energy. So it's like a little bit of both. Maar ja, dingen in het leven wat je meemaakt en geld verdienen samen gecombineerd. As being a woman. En ik vind deze onderwerp van vanavond echt super leuk. Want ik vind dat we daar te weinig over praten. Te weinig onze mening als vrouwen van hoe we door het leven heen gaan. Om financiële vrijheid voor jezelf op te bouwen. Of een baan. Of maakt niet uit met kinderen. Dus ik vind vanavond ik heb er super veel zin in. So yeah, let's go. Let's go. Oké, ik wil gelijk starten, Tiff. Wij moeten dus deze stereotypen doorbreken. Dat is een feit. Yes, of course. Want ik ben ouder dan jullie. Maar wat ik heb meegekregen vanaf klein af is... Wak pa min depende de Njohamber. Hasi bokos na riba bokor papa bosta bom para riba bopia ya Njohamber di nati bisabo. Anto, no se lanta que percepción
kuta esse significa ta umue independiente. Dus als je voor jezelf kan zorgen, zeg maar, financieel in alle aspecten, dat betekent dat je onafhankelijk bent, zeg Ja. maar. En vooral het feit dat zorgt ervoor dat jouw man bijvoorbeeld niet voor jou hoeft te zorgen. Ja. Vertel in jouw ogen, hoe ziet jij dit? Hoe ik dit zie, wat je net hebt uitgelegd, toch? Of mijn gedeelte. Ja. Wat... Ja, jouw gedeelte over, hey, je hebt geen man nodig, bla bla bla. Ja, hoe ik ben opgevoed, of tenminste, is altijd van, weet je, een goede opleiding hebben. Want dan ben je nooit inderdaad afhankelijk inderdaad van mannen. Of van iemand anders, maakt niet uit, hè. Tegenwoordig kan alles. Dus inderdaad, hoog opgeschoold zijn, zeg maar. En ik merk voor mijzelf, aangezien ik dat niet ben, was het voor mij altijd wel een beetje zwaar, zeg maar. Want ik voldoen niet de eisen wat mij is opgelegd, wat normaal hoort te zijn. En ja, inderdaad, bij mij, bij ons in de familie, laat me het zo zeggen, wij vrouwen zijn heel erg independent, zeg maar. Dus ik heb dat ook om me heen gezien. Dus ja, dat is, ja. Het is zo. We Het zijn is zo opgevoed. Ja. Quindi, Maar ik abot denk- mas jong. Ja. Hoe Abot ang melanda ke perception, eh? Amita Makriabo sino? Nasa man sila. Ik felt the pressure. Wow, don't say Sí, nothing sí, bad. era que se man, eko ipo sali ko Ecco, poi sali ba? No, Ja. explícanos con abo, tamirele dembo tempo. Mita sinti man malanta ku un tiki di boat, un tiki di cada un di lo che bostanta bisando ora ki mita melanta ku bijvoorbeeld umama ku bisami soru pa sempre botin bo mes kos nang soru pa sempre bo por drai riba bo mes anto mita anya ku ora ta trata di umue independiente hopi biata trata di material. E se a mi mesa bien ripara ku eta trato eta bai hopi mas tanto a base di material ku eta bai di soru pa bota umue ku por deal ku su emotion nang soru pa bo por ting bomes forma bomes decision nang soru pa bota contento ku bomes mane bota ku bonotin ku busca validation. Validation? Valides? Sí, die otro ende nang. Dus e parti eita bambisa abing erbij cerca mi ku tapone a mi wake di un forma chis un tiki mas deep ku nota e superficial Pati material. sí, Die material. so por paga bodebe nang so ku esena. Dus Ik denk dat het ook een beetje te maken heeft met de maatschappij waar we nu in leven. Like, weet je, een strong black woman, weet je wel. En ja, dat niet afhankelijk zijn en heel die ding wat erbij komt Weet je kijken. wat ik denk? Dat onze voorouders hebben vaak meegemaakt dat ze, zeg maar, dat vooral de vrouwen thuis bleven om te koken, huis schoonmaken, voor de kinderen zorgen, weet je. En de mannen zijn diegenen die eigenlijk gaan werken en die financieel, zeg maar, het huishouden onderhoudt, zeg maar. Ja, en met de tijd zijn onze voorouders zo gegroeid dat, laat me even kijken, in het bijpata independiente, si bopuntra maioria di gente moe nanta preferadi ti un hamber na cas ku por crea e mantenere e cas. Mohamed Katib, ja, boti un punto, da nostra bim back ribe punto, e pa sombra. Sì. Nós temos tapa bem back riba de punto mais importante mesmo. Mensen zijn typisch aan liber per share. Dus als je een vraag hebt of een commentaar, voel jezelf vrij om het te typen. Wij gaan ze behandelen. Wij gaan samen in deze topic, oké? Dus binnen back ne party ku esse Japone ku hopi bia e hende muena tabata afhankelijk die mannen van de mannen, omdat hun thuis bleven, zeg maar. Maar met de tijd is de vrouw meer gaan studeren, wil de vrouw meer weten, meer lezen. Bijvoorbeeld, ik was opgevoed, ik ben gezegend, hè mensen. Ik had verschillende moeders. Een van mijn moeders, shout-out to Soraida, zij werkte bij de bibliotheek. En zij heeft ons geleerd, vanaf klein af, slimme mensen, in mijn geval een slimme vrouw, moet lezen. Niet zomaar meegaan.
lezen. Ga op zoek naar informaties. Bosa informabo mes, sapa sorba bota sabi pa nyuene no tinko bin contabo, si bo mes lezen. En ik las van alles. Ik las de krant, ik las boeken, alles, een bijsluiter, alles. Want ik wou gewoon meer weten. En er zit op een moe, tiki abin sinti van, ik kan ook werken, ik kan ook brood aan tafel zetten. Yes, a mí te siente mané, of me te mire como un ciclo bij rond. No estaba ta depende, verdad. Vooral ku estaba ta un lei eigenlijk casi como en antingo que da casa ante hombre ante tra. Anto nossa começa brinda para nós independência, verdade. Pero agora aqui nós temos uma temporada que, ok, agora nós temos a independência, but we're still fighting. Nós temos a independência, nós temos Está brincando, que gelijkenis, mas que antes, pero juist, nós está still probando de prueba que gente mueta mesmo fuerte que em comparação com gente homem. Mas nós está eigenlijk que nós está brincando. Wat ik het dan medimento e força. Denk je dat Tiff, dat we stil in die gevecht zijn, dat we willen bewijzen dat wij ook hetzelfde kunnen doen, creëren, net zoals de mannen? Ja, ik ben opgevoed door een man. Dus mijn moeder is heel vroeg overleden. Ik was een jaar of 6. Dus ik ben heel, denk ik, anders opgevoed. Maar ik denk inderdaad... ja, is echt een goede vraag, eerlijk gezegd. Ja, ik vind het best wel een goede vraag. Ja, ik weet niet waarom we zo aan het vechten zijn. Ik denk dat we zo aan het vechten zijn om onszelf te bewijzen that we can be equal. Maar waar die equalness vandaan komt, dat weet ik niet. Ja, it's not supposed to be equal. It's supposed to be balanced. It's supposed to be balanced. Maar ik denk wel, ik vind het een beetje moeilijk, want ik ben een beetje ouderwets, maar ook weer niet. Snap je? Ja, jij staat net in het midden, hè? Ja, ik ben een beetje ouderwets, een beetje old school, weet je wel. Ik zeg niet dat, kijk, ik ben natuurlijk 16 jaar getrouwd geweest. Ik heb altijd wel gewerkt of gezorgd dat ik een inkomsten heb voor mezelf. Maar hij was wel de provider of the house. Maar hij was de provider. Ik vind het niet erg om in mijn feminine energy te blijven. En hem de man daarin te laten. But ik heb wel weer van... als hij iets niet kan, bijvoorbeeld, of iets hem niet lukt, dan wil ik wel laten zien dat I got him, zeg maar. Snap je? Balance. Maar, ja, balance inderdaad. Daar komt toch op het woord balance uit. En ik denk dat tegenwoordig in deze maatschappij, ja, ik weet echt niet, dat er is geen balance meer tegenwoordig, vind ik. En ik denk dat iedereen, ja, ik vind het ook een beetje dubbel. Want als we kijken naar de maatschappij van nu, weet je wel, het gaat heel erg inderdaad, wat we net zeggen, hè, dat de vrouw alles moet kunnen en wanna be strong, but I don't wanna be strong all the time, okay? I don't choose to be strong. I am strong, maar er is niks mis met strong zijn, but I don't wanna be like, I don't need no man, ik moet alles in mijn eentje doen. Weet je, dat stigma, dat wil ik. Het stress, ja. Nee. Want eerlijk, ja? Iemand is nooit independent in een letterlijke vorm. Nee. Weet je, ook al ben je financieel independent, ook al heb je een eigen business, je hebt nog steeds een community nodig van mensen waar je of van kan leren, of van iets kan meenemen, weet je. De mensen die je product kopen, de mensen die bijdragen, die jouw content sharen, delen. Ja. Ik denk dat mensen dat echt vergeten, dat we need each other. But there's a sort of ego that we have. The stronger I am, weet je, hoe meer ik op mezelf ben, hoe meer ik kan laten zien, kijk eens wat ik kan. Kijk eens wat ik kan. En dan gaan we over elkaar heen competitief zijn. Terwijl, at the end of the day, we hebben allemaal elkaar nodig. En we hebben allemaal elkaar nodig. Je moet toch elkaar helpen, some form of way, weet je wel. Angelo de Valle schrijft back up each other. Inderdaad, Angelo. Nos cinco back up otro. So, pa mi vroeg bij algo que acabou sang, anto bin back riba Mohamed abisa awore, ko maioria hene moe, te preferade te hombre na casa, ko por crea e mantener e casa. Mita quero cita bij hoop ik mentalidade ouderwets.
Mayoría gente muy aventilla ku ami conoce que hasi nan cos nan mes. Nan que tiene pareja, pero laten we eerlijk. Meeste relaties tegenwoordig, als je in gesprek gaat met echtparen, zeg maar, dan hoor je van, ja, hij heeft zijn rekening, ik heb mijn rekening, of zij zorgt voor dit, ik zorg voor dat, wij hebben een gezamenlijke rekening, maar diegene zorgt voor die ene en ik zorg voor die van mij. Dus je hoort van alles, maar het komt zelfs elke keer weer op neer bij mij, in mijn geval dan, dat ieder voor zichzelf en God voor ons allen. Ik heb zoiets van... Somebody's agreeing with you. iPhone is agreeing with me. Ik ben van de tijd van, hey luister, we zijn getrouwd. Ja. Wij doen dit samen. Ja. Wat van jou is van mij. Wat van mij is van jou. Maar ik kan het niet zonder jou, maar jij ook niet zonder mij. Het is geen kwestie van diegene die het hoogste salaris thuis heeft. Het gaat niet om wie de afwas doet. Want mijn man doet sommige dingen dat normale mannen niet doen. Hè? En wat is dat? Bijvoorbeeld de was doen. Oh. Ja, ik vind het normaal. Goed. Ja, maar in mijn tijd, waar ik vandaan kom, vrouwen doen kleren wassen. Ja, klopt. Ja. En geen mannen. Ja, ik wil wel een man die dat kan. Maar, maar niet dat het moet. Nee, ik doe het. Maar als ik bijvoorbeeld te moe ben of zeg maar ziek ben of wat dan ook, zou het fijn zijn als hij weet hoe die kleren wast. Weet je, precies. Dat kan. Dus ja. Maar het gaat om de mentaliteit, de veranderde mentaliteit die we nu hebben. Ook al ben je in een andere generatie opgegroeid, kan je toch nu beseffen van, het kan ook anders, snap je? Ik vind dat we niet meer zo stak blijven in oh nee, zo ben ik opgegroeid, dus zo moet ik blijven. Dat is eigenlijk wel past tense nu. Ja, want er zijn sommige dingen dat jouw ouders hebben gedaan, dat jij bijvoorbeeld niet doet. Nee. Ik heb dingen van mijn ouders gezien dat ik neem ze gewoon niet mee. Sorry. Ja, als mijn oma hoort hoe ik mijn kinderen soms aanspreek. Ja, ja, ik denk dat het, zeg maar, vooral als je nog nooit in een relatie hebt gezeten. Nou, ik heb natuurlijk 16 jaar ben ik getrouwd geweest, dus ik heb daar wel in mijn weg in gevonden. Want dat was ook mijn eerste lange relatie, om zo te zeggen. Dus op het moment dat je in een relatie komt, zul je heel veel dingen van je ouders, wat je hebt meegekregen, zul je uitvoeren, denk ik. Ja, maar gaandeweg kom je toch meer jezelf tegen in een relatie. Hoe jij zelf bent als individueel. Omdat je gaat groeien, je groeit mee met de persoon. En ja. Wat betekent, pinapa abo kiko significa eigenlijk muy independiente? Kiko pabo ton muy independiente. Para mí eigenlijk independencia ta kana pareu ku ta sigur di bomes. Dus ku no independiente ding sens letterlijk di mi no me sed nuende, sino independiente di mi por confia mi mes promecu turende, mi por confia mi mes opinión promecu es un di turende, mi por confia mi mes sentimento na mi por steun riba mi mes pa ting e salaris ku mi keting pa ting esen ku mi mes ter ting tur luna pa mi paga mi kosnang. Dus mi referi a point of view di I'm my best friend of I'm my biggest supporter in plaats die na mi prueba mi mes spende na ki fopa. So it's all about the mindset again. E manera ku bota pensa e situação porta mescos, pero e manera ku bota pensa di bo mes tem a situação e seita bring a shift. Yeah. Die kon bota sinti tambe erbij. Also tanto val bota independiente anto bonota sinti bu mes den hende. Dave, wat is voor jou een onafhankelijk, wat betekent voor jou een onafhankelijk vrouw zijn? Even, die zucht was diep, hè? Ja! Laat me ook eentje doen. Dat is een vraag. Ja, voor mij
voor mij is, ja, ik vind het, wat het voor mij betekent, is gewoon dat ik gewoon voor mezelf kan zorgen en dat ik independent vrouw zijn. Voor mij betekent dat gewoon dat ik gewoon van mezelf hou, van mezelf zorg. Ja, ook voor mijn eigen financiën kan zorgen dat ik kan leven, zeg maar. Weet je, independent. En inderdaad, wat Quinn zegt, weet je wel, met het mindset erbij. Ja, dat is voor mij independent. En ik vind het zo breed. Ja, Independent. het is breed. Het is zo breed. Het is echt breed. Ja, ik kan het niet zeg maar in dat zeggen, weet je wel. Maar ik denk dat independent is gewoon bepaalde basisdingen in orde hebben. Ja. Dat is voor mij independent. Maar voor iemand anders kan dat weer op een hele andere level independent zijn. Dus dat snap ik ook wel. Maar bij mij is het meer independent emotionally. En, voel je jezelf nu een independent woman? ja. Voel je nu, vandaag, op dit moment? Ja, Kun je niet begaan met de síndico como independiente? Sí, trando, más arriba, pero un poquito así. Ik ben echt, ja, daar ben ik, yes, I am, thank you. Ami, como independiente ta ora como por bota liber pa e bota depender di bo proprio emozione e decisione. E porta financiero, e porta de movida amoroso, e porta dentro aspecto, bota liber pa bo. Bota dono di bo pensamento e decisione. En toen hoorde de cosa die más chiquito. Bijvoorbeeld, gisteren hadden wij een gesprek in de auto. En ze gaf mij een voorbeeld. Ze zei bijvoorbeeld, stel je voor mam, ik ga uit en ik heb een jurk aan bijvoorbeeld. En ik moet jou bellen om te vragen, staat deze jurk mij goed? Maar queda bonita, mita netje, mita pom. E cosa que queda para mim, o moe independente tá kubo por boso e ku hende. Anto kubo tá ela vai muito linhe. Para mim, o moe independente tá kubo por boso e ku hende. Anto kubo tá ting bo paz mental e bota querer dembo mes, correcto. Perfect. Correcto. Zuiver visa. Dat is basically what I'm thinking. Zo zegt het nog beter dan ik zeg. Bastante querer ku social media, tá um comentário agora de como para comparar com social media, pero me também vai que isso aqui vai. Você não quer que social media tá rol grande den emoe sentir e of tá independente? In alles is dat. In alles is social media heel erg actief. Ja. Klopt. En ik denk ook dat ja, het is part of you. En ik denk dat het echt mensen, dat het sommige dames als in heren ook, maar voornamelijk dames dat echt helemaal kapot kan maken hoor. Maar ook een boost kan geven. Dus het ligt eraan hoe je het bekijkt en hoe je naar de social media kijkt en jouw algoritme. Ja, also, dat combo dat deel kon je verdad, want it's unmissable. Social media tá virando mescos com Wi-Fi. Social media cai por aqui. Vida de opinião tá estanca? Minus ang number din yun, ano foi minha cabeça, mas antes me pôr por tre queimar. Eu vi cai para. Misa username XX Kiko. Nada. Dus eigenlijk bonota independiente. Basta depender di Wi-Fi. Tá queimando, tô papiando com ele. Bota depender di Facebook para acordar com mitasi ai dia 9 januari. Ah, bom, não, pero mi Facebook friends não. Você aqui me assim? É da contento com é para bem que você arranha. Tá vindo de parte de Facebook. Se não tava para Facebook, nós não tá para ter nossa amistade caminho não estava mal vida. Hopi, assim mente aí. Hey, ik wil echt de commentaars van de kijkers meenemen, zodat we ook een beetje erop kunnen praten. Ik had, wacht, die van, ja, inderdaad. Waka word ik hier hoben aan tres teacher. Mama, tata en media. Ja. Ik heb het gelezen. Het is true. Het is echt te erg, maar het is echt waar. Het is. Ervaar jij het ook met jouw kinderen, Tiff? Wauw. Oh my god, ja man. Ik zeg je eerlijk. Ik heb het sowieso met PlayStation en social media.
ja, ik heb het vooral gehad ook in de coronatijd, weet je wel. Ik was bijvoorbeeld tegen vaccinatie. En op social media was er heel veel exposed over dat je moet vaccineren, angst en weet toch, en dit en dit en dat. Mhm. En ja, we hadden eerst een lockdown, dus toen had ik ze zeg maar nog voor mezelf. Dus ik kon nog mijn mening geven en ik gaf ze wel opties natuurlijk. Mhm. En ja, ik denk door social media wat ze zagen, kregen ze, sommige kinderen van mij kregen daar werd wel beïnvloed hoe hun mening eerst was en een paar dagen dat ze op de telefoon zitten. Ja, Ja. dat is echt... maar ik probeer, weet je, met social media... Ik probeer altijd wel met mijn kinderen erover te praten, weet je wel. Want kijk, ik zeg tegen hen, ja, ga niet zoveel op je telefoon. Of doe je telefoon uit. Maar, weet je, ze luisteren niet, het zijn kinderen. They don't listen. Maar ik probeer altijd wel gewoon daarin zelf rustig en nuchter te blijven. In niet wat ik zeg, maar in hoe ik denk. En, Ja. dan, en hoe En meer... maar je geeft ook ruimte voor hun eigen mening, Ja, hoop ik. Ja, zeker. Ik geef een ruimte voor de eigen mening. Dat is bijvoorbeeld die oudste, nee, die van 16. Die zit s'avonds heel laat op zijn telefoon, maar die kan volgende ochtend niet op tijd naar school gaan. Dus dan krijg ik... Wat is zijn naam? Giano. Oh, ik dacht Brian. Oh. Nee. En dan Ik ken komt ook ze zo iemand. laat op school en dan denk ik van, weet je wat? Doe maar, want ik heb al 10 keer tegen jou gezegd. En dan achteraf, dan zeg ik tegen hem van... Ja, maar kijk, doordat jij zo vaak op je telefoon zit... En ik probeer ook uit te leggen... En ik weet dat voor hun, weet je, dat het te ver gaat... Over de brein, weet je, als je te veel op social media zit... Wat het met je brein doet. Dat je brein gewoon schrinkt... Of zeg je dat? Slinkt, bedoel ik. En dat het gewoon niet goed is om 's avonds laat nog op je telefoon te zitten. Je moet eigenlijk een beetje het afbouwen. Maar goed, ik zit zelf ook op mijn telefoon. Maar ik probeer wel een voorbeeld te geven... Natuurlijk om een bepaalde tijd, dan gaat mijn telefoon gewoon weg en dan ga ik een hele routine. Dus ze zien mij wel wat mijn routine is. Dus in die manier hoop ik inspiratie te geven, los van het alleen communiceren, maar ook proberen het voorbeeld te geven. Want ja, dat is wel het beste, maar social media maakt je kinderen echt wel kapot. Winnie, jouw ervaring met jouw kinderen en media. Je hebt de jongste kinderen? Ja. Ze zeggen ja. Ik ben wel bewust, dus met de kies bewust, die mijn aantal van deze video's en in bewust pa een videoland op Netflix en op YouTube, paso met de mira en met de tende, met mensen riba media, influence bij media, de mira kiko en media por así como yunang. Dus met de pur badita hopi mas bewust, pero mi saco mi no por kite fena mane tempo di mi pora bai unga pa fo in place sinta unga bici riba mi Nokia. Tempo di abo te pone ora kutele, ahora que pone telefono un banda, dia semana entrega telefone, ba mira, belle un buki ba unga pa fo basic, pero el mundo ha cambiado. Ja, agora que foi riba foi de base school mi eu também ja acaba les na riba computer na também sinha tra com computer na também sinha tra com tablet anto groep 1. Dus ta algo começar com no por ontnemas of no por puta hopi restrictions riba je pero lo que si mi por así ta wa conta ga kone anto sinha pa mi mespa e tecnologia no baila ga mi tan tengo mi ta bira biel. Anto, ja, maak er gewoon het beste van. Pero, wanneer we bisa waitif, die voorbeeld is heel belangrijk. So, awendia, we can hear a lot of things. Ku AI mens, por tende y mira, hopikos, kuta ganyabu, basicamente. Kuta lagabu kere, ku eko que pasa, camina e no pasa. Anto, you need to be wise about that. Anto, ja, gewoon mostra nang e ora e con eta den vida real. Anto, hope for the best. Mitanaya ko hopi yun ita nanta basa ng perception anto hasta e perception di ta umue independiente nanta base riba lo cual ko nanta mira de media. Dus zeg maar Tiffany zet een post bijvoorbeeld van ik neem nu een voorbeeld van een oude post van jou. Hoe ik van 500 naar 20k ben gegaan. Financiële vrijheid. Dan ga ik ervan uit, in mijn perspectief op dat moment, omdat ik niet financieel stabiel ben, ga ik ervan uit dat dat onafhankelijkheid betekent. En wat ga ik doen? Dan wil ik hetzelfde doen, dat wat
Tiffany doen. Dan wil ik hetzelfde aankleden, hetzelfde haar hebben. Ik wil naar dezelfde school gaan. Ik wil dezelfde auto rijden. Omdat ik heb dat gezien en dat is mijn visitekaartje van onafhankelijkheid. Aan de andere kant zie ik Queenie. Ze zit met haar kinderen en ze zegt van, ik heb vrijheid van locatie en dit is voor mij onafhankelijkheid. Ja. Omdat ik 80 kinderen heb. En ik kan niet naar de speeltuin. Ik kan niet naar de speeltuin met die kinderen op dat moment. Ga ik ervan uit dat dat voor mij onafhankelijkheid is. Dus, Pami Bimbek, het is een vraag dat jij zelf voor jezelf moet beantwoorden. Ja, wat betekent het voor jou? Wat betekent het voor jou? Hoe staat jij in het leven? Hoe stabiel ben jij? Financieel, emotioneel, spiritueel. Lichamelijk. Ja. Hoe staat jij in het leven? Want het is niet iets dat iemand voor jou kan bepalen. Dat is mijn mening, hè? Ja. En we zoeken wel, maar we zijn altijd wel op zoek buiten ons af om te gaan kijken wat het betekent. Terwijl het is al within you, weet je wel? Ja. Begrijp je wat ik bedoel? We zoeken het allemaal op social media. Dus als iemand dan inderdaad iets zegt van ja, dit is wat dit voor mij betekent, dan pakken we die mening en die kopiëren en die projecten we op onszelf. Maar wat er dan eigenlijk gebeurt met social media is dat je dan, hoe meer jij denkt dat het zeg maar jou is wat je van een ander aanneemt, hoe verder jij weggaat van jouzelf. En wanneer je feel like depressed or down, of je voelt van iets gaat niet goed, want je maakt altijd keuze dat niet in het belang is van jou, zeg maar. Ja. Wacht even, de deur op, wacht even. Ja, doe maar. Bosa, nang askibi, aki bawona mamira, awori, Natasha skibi, sigur social media ta hunga un rol paso, hopi mue, que compara na mes, of keta manera outro, ta local conosca kabisa awoi Tasha. Assina e cose kita bai. Bota sinda assina largo, riba bo telefoon, riba TikTok, riba Instagram, riba Facebook, maakt niet uit. Bota sinda assina largo, riba che, ku dado momento lo cual bota mira pa bota se tabira realidad. Oh, mi que ting shonang laga ami bosan sa de mi ami ta masha eerlijk mes. Ami años largo mi dati masha complejo mes com mi atrás tanta plata. Mue curpa grande, neti, passo si shona mi ta sa yami mucho me masha bonita, neti chick of noses. Mamita Becky. Hey. Pero mi dati complejo mi atrás na, anto kiko bota bay asi, bota bay busca, mi po mencionabo nombre ture doctor lang. Mi po mencionabo ture clínica na Santo Domingo, Colombia, Venezuela, België, Duitsland, Turquije, tur mi po mencionabo, ku bota bay sinta busca, pa sombra elo cual ku bota quiere, ku boting mester, bota mirele, anto bota pensa ku mi me seta sina pa mi sinti tal. Anto e cosa que tabay trese complejo de como ta bisti, como ta comporta, como ta vai actua. Então, nós não ta besef, nós não ta realizar que o tipo de coisa assim, né, tem impacto assim grande riba nos crescimento e funcionamento diário. Deus crea nos único. Uniek. Wie jij bent, kan ik niet zijn. Wie Queenie is, kan ik niet zijn. Wie ik ben, kan jij niet zijn. Maar wij zijn allemaal een stukje van die gehele puzzel. Nos tengo complementar outro en plaats de midi força comparar com outro. Mita assim que nós me chega caminho que tu rende te dona outro espaço também para estar na mes. Passou de onda a sali bijvoorbeeld que no, I just don't fit in. Onda botin ku fit in di kong nan turta kanando que mes un Nike blanco na moda divisa romana, mi no te judge, pero di kong nan turta kanando que mes un Nike blanco anto si ami binku mi Reebok of mi Skechers na mi pia, mi nota hoor erbij. Anto ta door di tende ekonai via bosa eta get imprinted dembo cabeça anto bota começa a pensar que de verdade, ok, para me guardo aceptada em comunidade, me também me setem em Nike blanco não. Então, pono por ajuda como gente, fora se bota gente, vamos dizer, inconsciente, que bono tá consciente de bo emocionar, bono tá para que tu cerca bo mes hopi, então puntra bo mes como bota sinti, que bota sinti, bota get peer pressured hopi liye, fora riba social media.
door die muziek. Dan als dat rap die en marca nam. Kuta famoso. Dus eta algo kuta queda waro die push, cada vez de novo anto agora que nós está bezig te fight back eigenlijk met de para a generação mais jong te bezig te fight back para regain bo power spiritual, bo uniqueness. Mita mira para en eta si para riba TikTok como mita bisa hablit. Wanneer como porta asina Henda nan kuta stream bijvoorbeeld, bij mij en jong nan streamers, como porta asina comfortabel ku ta asina raw. Paso eko eta asina difícil pa encontrar e dia na que com ende ta gewoon puur sumes ku emotions and everything. Dus e parte também me se crea espacio pe pa turende porta nan weird self. Queenie, dat brengt ons eigenlijk op een andere punt. Emotionele en mentale onafhankelijkheid. Dus die zelfvertrouwen, zelfliefde, grenzen stellen, etc. Tiff, hoe doe je dit? Jij, zeg maar, bij het opvoeden. Je hebt een dochter, toch? Ja, ik heb een dochtertje, ja. Oké. Eén dochtertje. Oké. Ja. Wij pakken jouw dochter als voorbeeld. Ja. Hoe ga jij of hoe ben je hiermee bezig met het opvoeden van jouw kind om onafhankelijk te zijn, emotioneel, mentaal, etc.? Ik doe dat, vind ik zelf, door met haar te praten. En ik doe dat eigenlijk heel stiekempjes. Kijk, uit eigen ervaring, laat me zo zeggen. Mijn vader sprak altijd zoveel tegen mij, maar omdat ik in mijn puberteit zat, het kwam wel binnen, maar ik kon er niks mee doen. Naarmate ik rustiger was in mijn puberteit, alles wat mijn vader zei, kon ik in één keer opslaan en ik zag wat hij bedoelde. Dus ik ben heel vroeg met haar begonnen met praten, dat zij daarin, er zijn de kleine dingetjes, ruzie met vriendinnetjes, als ze emotioneel wordt, dat soort dingen, van, kijk, ze heeft een vriendin, dat mag ik niet eens vriendin noemen, maar die behandelt haar niet goed. En ze wordt heel erg verdrietig daardoor. En dan dan gaat ze iets terugzeggen, weet je wel. En in dat soort conversatie wat ik met haar dan heb, is van oké, maar ik stel vragen, want ik ben heel erg van de psychologische dingen. Waarom denk je dat ze zo doet? Dat je proberen te reflecteren bij een ander stilstaan. Want soms, als er iets gebeurt, we trekken alles naar ons toe. In de zin van, het is onze fout. We hadden anders moeten doen. Maar ik ben van mening, als je bij een ander stil kan staan, wat daar gebeurt, zeg maar, dan hoef je meestal niet heel heftig te reageren. Of dan wordt het niet een trauma voor jezelf. Dus in dit soort dingen, ik praat gewoon met haar. Ik probeer ook ook een voorbeeld te geven als ik met doorheen de dingen heen ga. En wat ik ook altijd met haar bespreek, van ik ben wel moeder, maar ik ben ook Tiffany. Voordat ik mama werd, was ik Tiffany. Dus ik zal ook fouten maken en ik zal ook een mening geven wat misschien niet achteraf goed is. Dus ik ben daarin heel transparant. Ja. Waardoor zij, merk ik wel aan zichzelf, meer zichzelf kan zijn, omdat ik dat zelf ook ben. Ik weet niet welk hokje je kan plaatsen. Ik denk dat je me echt in één vast hokje kan plaatsen. Maar ik wil dat ook niet voor mezelf. Ik heb een uitgesproken mening. Ik loop niet altijd met de mode mee. Soms zijn er dingen... Ik ben heel eigen smaak, eigen gedachten. Ik ben een hele gevoelige persoon, dat weten jullie ook. Maar ik ben ook heel open en transparant. En I'm just being authentic me. En being me, authentic, weet je wel, zoals ik ben, is voor mij het makkelijkste. En als je dat kan doen, waar je dochter, zeg maar, ook in groeit, ik hoop dat ze dat meeneemt. Ja, dat hoop je alleen maar. Want het is wat je zegt. Je geeft het aan jouw kinderen. Je bent transparant, je bent eerlijk. Ik met Queenie bijvoorbeeld. Ik denk dat ik altijd heel duidelijk met haar was. Ja. Nog steeds. We kunnen even vragen, even dubbelchecken. Soms te duidelijk. Ik ben van diegene van, mij kom je morgen niet vertellen, je wist niet dat dit een glas was. Ik zeg het tegen jou, dit is glitter. Ja. Ja? Je kan het spuiten, je kan het openmaken, je kan het verspillen, je kan het niet eten, je kan het drinken. Als je het gebruikt en je liegt tegen mij, ik kan het zien. Want er blijven glitters achter. Dus mij kom je straks niks anders vertellen. Dus
ik was heel transparant met mijn kinderen. Of ik ben heel transparant met mijn kinderen, heel duidelijk met hun. Op alle gebieden. Ik zeg altijd tegen hun, ik maak ook fouten. Ik heb ook heel veel fouten in mijn leven gemaakt. Ja. Maar als je iets wil weten, kom naar mij toe. Al weet ik het niet, wij gaan samen op zoek naar het antwoord. Meeste dingen dat jij wil weten, heb ik al meegemaakt. Ja, maar dat snappen ze soms niet, hè? Nee, nou, daarom ben ik soms te duidelijk. Ik weet het nog, toen ze naar de middelbare school moest gaan. Me dico net in de show. Denko ra school, nós trabalhamos topa, yen cosco nós não tá acostumbrado com né. Trabalho tem papiamento de sexo, trabalho tem atendimento com droga, com álcool. Que men ora bo que sa bim puntrami. Ora nanta papia di certo topico na bim cerca mama. Paso mahanya dos you. Mucho moe, mucho hamber. Parto natural, keizersnee. Misaki ko tu miskramp, misaki ko tu abortus plegen. Que men, not in nieuw comina prática. Dus ora bo que binsa, mucho ko ta mesu yonko body 10 anos, experiência de vida comiting en not in ne. Dus ik contesta que do nabo tá van horen zeggen. Ik contesta que ami do nabo tá basari ba mi experiência. Então seja que taba tá bom of e taba tá malo, nós por fegere junto out. Dus esse taba tá pone ko ora ko eta sinta ko algo e taba tá sa onde tá bem. E taba tá sa com e presente. Então mais grande bira. Maar ze kan samen. Die komt elkaar maar net desgustar. Nee, maar ik heb een vraagje, Xetti. Want kijk, je zegt tegen haar, weet je wel, en dit is gewoon een vraag, want mijn dochter is niet zo groot als jouw dochter. Dus kijk, stel je voor als zij met iets komt, zou je dan boos worden? Of zou je dan het haar dan uitleggen? Want, weet je, ik heb haar ooit gezegd van, we hadden ooit een geval dat ze naar mij toe is gekomen met iets minder leuks. En waar ik boos van werd. Maar mijn manier om het op te pakken was van, jullie zullen nooit van jullie leven iets kunnen doen waarvan ik zou zeggen, ik hou niet meer van jou. Oh ja. Dat kan niet. Nee, klopt. Dat kan niet. Dat bestaat niet. Het liefde dat ik voor jullie heb, het bestaat gewoon niet. Ik kan boos zijn. Ik kan teleurgesteld zijn in jouw daden of in wat je hebt gedaan of hoe je hebt gereageerd. Maakt niet uit. Maar zorg ervoor dat jij degene bent die naar mij toe komt. Laat Tiffany mij niet komen vertellen. Weet je waarom? Want als Tiffany naar mij komt, moet ik tegen Tiffany kunnen zeggen van, oh ja, ze heeft me verteld, we hebben erover gesproken en dit en dat en dat. Klaar. We fix it from the inside. Mooi. Natuurlijk zullen er dingen zijn dat ze van, zeg maar, zelf gaan uitproberen. Dat ze misschien niet gelijk naar jou toe komen omdat ze bang zijn van jouw reactie. Omdat ze weten dat ze jou in de steek hebben gelaten. Omdat ze weten hoeveel je hebt gepraat en wat jij ervan vindt. Maar hun hebben toch een andere beslissing erover. Maar er zal nooit niks zijn. Kom met de bisa, min posti mabumas, met de klakobo. Als er een rabia, met de rabia orato, te despeurato. Met de bij cerca met jou, of met de telefoon, met de jama, met de bisa, hey. Nos papa pe cose aqui, maar reacciona asina pa tal y tal motivo. Pa sombra tal y tal cos. En we kunnen altijd erover hebben. Zand erover en we gaan gewoon verder. Want één ding is zeker, hè. Ze hebben geen optie. Ik wou net vragen aan Quinn, weet je wel. Want je zegt van de independency wat je hebt, je zit er een beetje ook, je hebt het ook een beetje meegemaakt, zeg maar. Maar heb je wel eens een keer een probleem of een issue gehad dat je dacht van, weet je, ik kan dit zelf, ik hoef mijn moeder dit niet uit te leggen, want je wilt toch die independency, weet je wel, hebben of zijn? Ik denk dat dat normaal is. In de puberteit en in de periode dat je net de puberteit uitkomt. Weet je,
je voelt gewoon, er verandert onbewust iets in je, waardoor je voelt van, oké, ik ben nu groot. Ja. Weet je, suddenly, papje, un palabra malo na school, nota así na engmas, as it was before. Ja. Snap je? Suddenly, bang papia, babir un tiki mas grande, bate een relación. Het nota así na engmas as it was before. Anto, tipo de cos nanko bata bin experiencia na mato ko bata bira grande talaga bu sinti mane. Mi men spoor. Maar nee, bota bira bewust die, ik heb mijn eigen leven. Oh, wacht, over 3 jaar minota biba kom je mama maas. Hoe ga ik dan mijn eigen leven leiden? Wat zou ik willen doen? En dat begin je al vooraf te doen, voordat je echt in reality op die plek komt. Snap Ja, je? ik Dus vind het gewoon heel mooi wat jullie hebben. Want ik heb dat nooit gehad eigenlijk. Want ik ben opgevoed door een vader. Dus mijn vader die is gewoon heel straight to the point. En die heeft op zijn manier, toch, zijn geprobeerd, weet je wel. ja. Maar ik denk dus zeg maar tussen jullie dat het dan wel voor Quinn en voor Seti best wel fijn is. Dat het feit is dat je dochter alles tegen jou kan zeggen. Maar dat jij je ook op je gemak voelt. Dat je weet gewoon van, oké, mijn moeder zal wel teleurgesteld zijn. Maar ik durf nog wel iets met haar te delen. Als het daarom gaat. En ik hoop ook, zeg maar, hoe ik jullie zo zie. Dat ik dat ook later met mijn dochter zou hebben. Ze kan me alles zeggen. Maar ja, ze kan me alles zeggen. Dus inderdaad wat je zegt. Dus ik zou nooit van haar minder houden. Als ze iets zou doen. Leuk of zo. Maar ik denk gewoon wel, ik zou wel boos worden als ik echt iets niet leuk vind. Maar je bent you're human. You're human. You're human. Onze mami. Ja. Yuko mieta, mi stima vossa mami. Nós estamos estimando mi douche. That is the next generation. Zij zal hier zitten. Mijn oma. Oh, nice. Muito sim. Pero, promego nos move on die tema me quero share. Nós não tínhamos um minuto, mas é Maia Sí, nos hay señal. Manda señal acaba. Pero me quero share com amigo um yumu que tá hopi mais chiquito, tá purba toch, mas que eta não é dado que não tá compreender que tem certo coisa não tá bom, tem certo coisa não bom, bambisa, bom, pohasi on a higher level. Lo que a mim tá purba de hinca denche para criar sua independência tá making sure que essa sempre tem choice. Anto mita se cos de ding e cos de mais chiquito, se tem 2 fork, her, ros, mita lage kiss qua eke. Se tem 2 blusa com mita twijfel denje, mita lage kiss qua blusa eke bisti. Si Quincelin mester baixa coi bebe abau, Quincelin tahanya e papel pa Quincelin limpia e coi bebe pa vai trasi e consequência nanku e a causa, paso después a mí como mamá te rabia, paso a mí tiene un bijinsa su rommel, anto dan leert ze nooit haar eigen rommel opruimen. Snap je? Anto, wopi en het waarde porta theorie was een 5, 6 aan, ko eta bewust, a wobo ke baby se ruim op, Nee, absoluut niet. Snap je? Dus ze heeft altijd een keuze, er zijn altijd consequences, anto ik probeer dat gewoon automatisch te maken in haar brein. Pa akiratu ora een keuze mas erg bin of mas grande bijvoorbeeld. Si die sigue studia después de su verplichte opleiding mis. She would know herself well enough pa decidir e keuze ku elo que hasi mas fácil ku no, misa se me pore koi, no, ik ben onzeker in dit, paso nunca me no aha. Ataba bij studia foco 16, 17 anos, basali fica em mama, bom saki ko bohasi, bom sa com kushina, bom saki decisão toma. Laisa Celestina abisa algo, a mim abisa mi yumue aqui den cas bota reina, pero riba kaya bom seta soldier. Hey. Ik ben completamente eens, Kubo. Helemaal mee eens. Ik denk ook hoe ik mijn kinderen zeg maar opvoed. Kijk, de wereld buiten is heftig. Is zwaar. Kan zwaar zijn. Ik bedoel dat niet heel negatief, guys, maar je weet wat ik bedoel, toch? Ja. De wereld vraagt best wel veel. Op het moment dat je 18 bent, worden gewoon dingen van jou verwacht dat je moet doen. En dat is ook inderdaad hoe ik mijn kinderen wil opvoeden, weet je wel. Dat ze gewoon weten dat zeg maar, de overstap van huis naar de wereld, zeg maar, niet zo groot is. Dus ja, ik snap helemaal wat je zegt, Quinn. Hey, mensen. Onze tijd is voorbij. Jammer. Ja, dit gaat zo lekker. Tiff, weet je wat ik denk? Ik denk dat we gewoon... Wij moeten gewoon met die podcast starten. Mensen, wat denken jullie?
Ja. Podcast? Comment. Of no podcast. Maakt niet uit als je over een week, over 2 uurtjes, 3 dagen deze video terugkijkt. Als je vindt van, deze 3 vrouwtjes moeten gewoon met meerdere onderwerpen komen. Zodat we samen lekker met elkaar erover kunnen praten. Laganosa. Wat hanya cosa kita dushi, panos conversar iba diferente tópico, panos dialogar com outro, laganosa, dengue comment na antonosa sige bingo mas tópico assim aqui. Awe podcast of no podcast comment, sim, master. Shadira de jammer que nós tinha bij. Oké, misa, pero. Shadira, love you. Hey, dank je natuurlijk en dank je bezig te waken com nós. Angelo, dank je voor wat je proactivo. Mi mama nang mit Mira Soraya, mit Mira Armida. Hey, Heatherly, shout out to Bolaisa. Turco a comentar, Turco a wak me. Laganosa ku botahanya tópico interessante. A nossa conversar over die umue independiente. Kiko pa nós tá umue independiente. Nós bisa na comissamento. Nós não tinha contesta, pero de cada de nós sua percepção 3 edades diferentes. A mim tem 47. Jij, Tef? Ik ben 37. Winnie? 24. Wauw. 3 generações diferentes. Wow. A do Time. não percepção de Kiko tá independente. Oké, Tiffany, we moeten... Ja, je mag iets zeggen. Oké, wat ik sowieso wil meegeven is volg je hart, doe wat goed is voor jou, fill your own cup. Dus dat wil zeggen, jouw cupje, vul voor jezelf in. Het maakt niet uit wat je doet, maar blijf in jezelf investeren. Of het mentaal is of fysiek, maakt niet uit, sporten. Weet je, verzorg jezelf goed. En ik denk als je heel veel liefde en self-care doet, then you can be your own independency. Zo, dat is echt wat ik wil meegeven. Wou jij ook iets zeggen aan het einde? Ook iets zeggen? Sim, eigenlijk sluit aan ribatef. Je saru pa bo support bo mes na primeiro lugar. Je saru pa bo like bo mes picture na primeiro lugar. Je saru pa you got yourself like you would got your best friend. Of like you would have your best friend. Anto turco está vindo después. Turco está vai fall like dominoes. Hey, no que será sin cordavo. Als je financiële vrijheid wil. We got you, sis! Wil je iets doen waar je financiële vrijheid ermee kan bereiken? We got you. Dus stuur gewoon een bericht naar Tiffany, naar mij of naar Queenie. Es un que te spreekbo aan mas tanto antonos ti plataforma con nos por introducibu na che ku por ayudabu igiabu na bo independencia financiero. Ei sis, não duvida de estima bo mes, esse te coisa mais importante, estima, esnan ku te estima outro nan também. Laga nos visa te outro dia ku Dios que sunos ta back nos 3, anto laga mi sasi bo que pa nos pine ku mas tópico. Okay. Ciao. Feliz noite. Nete, bonita. Sì, ne esce ne escono da me. Ah, vale a pena. Sì. No, é bem que é sobre de menjer. Aqui na Yela, botem as pilhas diferentes sizes. Tanta touchscreen, esse luz ta pega. Lavamano na diferente color e modelo europeu. Glas papanho, e botem na diferente color e diferente size. Set de douche moderno também botem para banho. Mosaico na diferente size. Põe também ter 1,60 m para 1,60 m. Para boçar. Panchi para dar na diferente color. Nete spiel, bonita. Então vale a pena. Your tile and bathroom specialist.